Het onderzoek van de stichting waard uit 14 opdracht van het ministerie van Infrastructuur naar aanleiding van het ongeluk met de stint eerder dit hier in Os. Simon de Jong van Scootmobiel Friesland zocht wel wat in de maatregels, maar pleit het ook voor een speciale neetknop. De noodstap vind ik belangrijk. Als er min drukt, dan gaat de stroom eruit, staat er niet een keer stil. Dus mocht er een keer de scootmobiel op een loop gaan, op wat voor reden dan ik, druk die knop in en hij blijft stilstaan. Er kan niks meer maar gebeuren. Uit het onderzoek blijkt ook dat de stabiliteit van scootmobielen beter kan. Nevens de Jong had dat mee te krijgen met de financiering van de voertuigen. Nou ja, wat vaak misgaat, is toch de traaiwielers. Met voorwieltje even naast de dik komen en we bijsturen en de scootmobiel die koekelt om. Of in de sleet of dergelijke. Je ziet dat de WMO, die worden toch, de simpele traaiwielers worden daar wat verstrekt. Ja, ik vind het toch wel vrij gevaarlijke scootmobiel. De 2 hier kwamen 63 mensen om het leven bij een ongeluk met een scootmobiel.